Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Welkom allemaal bij aflevering 2. Emma, jij ook welkom weer. Dankjewel. Fijn om weer met jou in gesprek te mogen vandaag. Ja, dat vind ik ook. De vorige keer hebben we het erover gehad hoe jij er eigenlijk achter kwam dat je DIS had, dat je delen had. Vandaag willen we het gaan hebben over hoe werkt DIS in het dagelijks leven en hoe kom je in contact met je delen. Daar gaan we het vandaag wat uitgebreider over hebben. Hoe werkt DIS in het dagelijks leven? Kun jij daar wat over zeggen? Waar loop je tegenaan? Je loopt overal tegenaan. Om mee te beginnen. Dat zijn veel botsingen dus. Ja, dat is heel veel botsingen, ja. Ik wil daar iets over vertellen en dat gaat vooral over mijzelf. Want ik weet dat er veel verschillende varianten hierop zijn. Bij mij is mijn kern is een heel groot stuk van bewaard gebleven. En dat betekent eigenlijk dat ik als Emma in de buitenwereld ben en in de binnenwereld ben. Maar dat betekent ook dat ik kan sturen. Ik ken ook mensen die DIS hebben en daar sturen heel veel delen of de altes sturen daar. En dan is de kern heel klein. Dus ik denk dat ik een soort van geluk heb gehad dat mijn kern gewoon groot is geweest. En mijn kern is de afgelopen jaren echt wel gaan groeien. En dat is van een klein meisje, want zo werd ik gezien in de binnenwereld. Het kleine meisje, Emma, die moet beschermd en bewaard blijven en die mag niks weten. En wij dragen alles. Vanuit dat kleine meisje ben ik nu gegroeid tot de volwassen vrouw Emma. Dus jouw delen gingen eigenlijk jou als kern beschermen. Moet ik het zo zien? Ja, dat klopt. Ze zagen mij ook als klein meisje. Als ik binnen was in de binnenwereld, dan zagen ze mij als klein meisje. En als ik dan zeg, ja, maar we gaan niet meer naar de afspraken toe van de groep. Ja, wat heb jij er nou over te zeggen? Jij bent nog heel klein. Maar als ik dat nu dus als volwassen Emma zeg, we gaan niet meer naar de afspraken van de groep. Dan heb je gewicht erin te leggen. Precies, ja. Maar dan word je ook serieus genomen. Ja, want jouw delen wisten dus wel, jij bent de kern en jij moet beschermd blijven. Maar je zat als klein meisje niet achter het stuur. Zeg ik dat zo goed? Ja, en zij kunnen, als ik klein ben, kunnen zij niet op mij rekenen. Dat ik hun veilig hou. Nee, jij kunt niet voor hun zorgen. Zij zorgen voor jou als het ware. Zij zorgen altijd voor mij. En dat hebben ze natuurlijk gedaan, dat ik ontdekte dus wat er aan de hand was met mij. Zij waren eigenlijk de volwassenen in mijn leven. Ook al waren het heel veel tieners. Ja, maar zij waren in hun beleving in elk geval ouder dus dan jij. Ze waren ouder dan mij, ja. En dat zeg je net ook wel even goed, hè? Dat er ook natuurlijk mensen zijn die in zichzelf in elk geval geen kern herkennen. Hè? Die zeggen, ik heb niet echt een kern of een ik. Er zijn er altijd meerdere delen aanwezig. Dat is dus anders eigenlijk dan in jouw situatie. Ja, dat klopt. Dus in dat opzicht is er ook veel verscheidenheid in hoe het dus van binnen in elkaar kan zitten bij mensen. Nou ja, je vraagt hoe is het in het dagelijks leven. Als je dus niet als kern stuurt, dus altijd je delen laat beslissen, is het een heel ingewikkeld, warrig leven. Want je gaat van hot naar her. Net naar gelang wie er boven is, zoals jij dat noemt, hè? Of wie er vooraan zit, die bepaalt eigenlijk de kant waar je op gaat of wat je wel of niet doet. En dat had ik in zekere mate ook wel. Ik bedoel, ik moest ook niet onvoorbereid de kledingwinkel instappen, want dan wist ik ook niet zo goed waar ik later mee thuis kwam. Stapels kleren die ik nooit heb aangehad, want nu herken ik dat. En denk ik, oh, dat heeft die en die aangeschaft. En dat is grappig, maar op zo'n moment is het heel stressvol. En daar zit ook weer schaamte op. Ja. Dus jij ontdekte dan thuis dingen die je had gekocht, terwijl je dat niet had meegekregen, dat een deel dat had gekocht? Ja, ik heb ook wel eens broeken gehad en denk ik, die pas ik echt niet. Oh, die waren de verkeerde maat. Dat was de verkeerde maat, ja. En dat deel was daar helemaal blij mee. En het buitenlijf kon het niet aan.
Ja, en dat is grappig en heel ingewikkeld en ook heel verdrietig. Alles tegelijk, hè? Ja, ja. Ja, want ook daarin voel je dus geen zelfvertrouwen. Nee, je kunt niet van jezelf op aan. Nee. Maar het is heel onzeker, lijkt mij. Het is ook heel erg onzeker. Ja, precies. Ja, klopt. Ja. En het is natuurlijk ook heel verdrietig als er zo'n grote kloof zit tussen de delen en bijvoorbeeld het buitenlijf. Hè? Dat daar een heel ander beeld van is dan wat het in werkelijkheid is. Ja. Dus op een gegeven moment had ik wel... wist ik een beetje hoe het werkte. Ik had de jongens die auto reden. En ik had de meiden die de kinderen verzorgden. En ik had de jongens die om mij heen liepen. Ik kreeg dat een beetje in beeld. En ik hoorde steeds van binnen... ja, maar Emma kan dat niet. Toen dacht ik, hoezo? Emma kan dat niet. En toen zag ik mij dus zelf steeds als klein. Zij zagen mij. Zij bleven mij als klein zien. Ik ben in hun beleving niet meegegroeid. Dat hebben zij niet meegekregen. Dat jij groter bent geworden. Dat je ouder bent geworden. Ja. Dus toen ben ik eens een keer heel onbarmhartig voor de spiegel gaan staan. En dan heb ik degene die om mij heen waren uitgenodigd. Kijk eens mee. Want dit ben ik dus nu. En dat is natuurlijk voor een jongen van binnen die met mij meedraait in de buitenwereld. Helemaal niet leuk om te zien. Want ze zien dus zichzelf in de spiegel. Maar ze zien een vrouw als vrouw. Een volwassen vrouw. Een volwassen vrouw. Dat wil je niet zijn als je zelf 19 bent en een jongen. Dus dat is natuurlijk... Zulke dingen moet je niet zomaar doen. Dat is heel confronterend. Precies, en ook heel erg frustrerend. Maar ik had het heel erg nodig dat zij mij zagen als volwassene. Als mij als een groot. Want ik moest hun vertrouwen gaan winnen. En dat wilde ik heel graag. Ja. En dat is niet als er een klein kind aan het sturen is. Is er niet een vertrouwen van zij gaat ons veilig maken. Nee, precies. Een poos geleden moesten we naar een bijeenkomst. En dat moesten we door een triggergebied rijden. En er waren zenuwen van binnen. En ik kon zeggen, jongens, we gaan daarheen. Het draait geen tweede agenda. We gaan daarheen rijden. En ik zorg ervoor dat we allemaal vanavond weer thuis zitten. En als dat dan lukt, ja, dat geeft zo'n vertrouwen van binnen. Van oké, ze is dus groot. Ze kan zelf ook rijden. Ook handig. Ja, zeker. Maar ook maar we kunnen van haar op aan. Precies. Dat zij dus ons veilig thuis brengt. En al zou er misschien toch nog een tweede agenda ergens draaien. Dan heeft ze dat vast straks in de gaten. En dan zorgt zij er toch nog voor dat wij veilig thuiskomen. Ja, dus jij moest het eigenlijk... Of je wilde dat eigenlijk ook graag aan je delen laten zien. Ik moest mezelf ook bewijzen. Dat jij dat kon. Ja, ik moest mezelf bewijzen. Ja, precies. Dat je te vertrouwen bent. Dat ik te vertrouwen ben. Ja. En dat heeft lang geduurd. Dat heeft er zeker aan bijgedragen dat ik op een gegeven moment afstand ben gaan nemen van mijn familie. Dat ik zei, we gaan daar niet meer heen, want ik wil er niet meer heen. Ik wil er geen deel meer van uitmaken. Dat is ook een heel cruciaal ding wat je natuurlijk nu zegt. Ik was op een congres over gedesorganiseerde hechting. Dat is weer een ander onderwerp. Maar in de therapeutische relatie. Dus met mensen die vroegkindelijk trauma meegemaakt hebben. En ja, daar werd heel duidelijk ook gezegd van... de eerste vraag moet eigenlijk zijn, is het trauma gestopt? Ja. Want als je nog bloot blijft staan aan dat trauma... of aan de mensen die het jou aandoen of aangedaan hebben... dan is dat de eerste prioriteit natuurlijk. Ja, en dat was de moeilijkste stap die ik moest nemen. Voor mijzelf, hè. Want je gaat weg uit een familie wat echt kwaad is. Dat is goed om te doen. Maar het doet zozeer. Want je bent dan helemaal los van iedereen. En dat was iets wat absoluut nooit zou mogen gebeuren. Ja, precies. Dat je je familie de rug toekeert. Dat was ondenkbaar. En dan doe je dat. Daar is natuurlijk heel veel op ingezet. Dat je dat nooit zou doen. Dat je nooit familie daartoe zou komen. Familie was het altijd. En de familie moest blijven. En jij blijft in de familie. Je blijft onze dochter. Je blijft onze zus. En dat is waar je bij hoort. En verder nergens anders. Verder heb je ook niemand, wordt dan gezegd. Ja, precies. Maar op een gegeven moment ging ik stellen. En denk ik, ja, maar ik heb die en ik heb die en ik heb die. Ik heb wel andere mensen. En dat heeft wel ook echt geholpen om de stap te maken. Ja. Maar het doet
het doet zozeer om dat te breken. Want dat wil je eigenlijk helemaal niet. Nee. Ook al weet je wat er allemaal gebeurd is. Het doet zozeer. Maar dat is denk ik de pijn die er is als je juist degene die voor je zouden moeten zorgen dit jou aandoen. Hè? Want vanuit jezelf zou je helemaal niet willen dat het nodig is om het contact te verbreken. Ja. Maar het is dan wel ontzettend nodig als juist zij jou zo beschadigd hebben natuurlijk. Dus er zit altijd heel veel rouw bij en heel veel verdriet en heel veel verlies natuurlijk. Ook van de illusie, van wat je dacht dat je had. Juist, die was heel heftig, die illusie van het... Ja. Ik heb zo lang nog, echt jaren later, heb ik nog eens bedacht van... Stel dat ik het allemaal verzonnen heb, dit. Stel, dan zou ik gewoon morgen teruggaan, zou ik naar mijn familie gaan, zou ik zeggen... Sorry voor alles wat ik heb bedacht, maar willen jullie me alsjeblieft terugnemen in de familie? Jaren later, en ik wist echt heel veel al. Hoe slecht het allemaal was en hoe opgezet en wat gemeen het allemaal was. Heel dat training is natuurlijk een heel duister ding wat in je gelegd wordt. Het is heel moedwillig ook, hè? Het is natuurlijk niet per ongeluk een kwetsuur die je per ongeluk oploopt. Nee. Het is moedwillig kwaad. En maar toch tegelijk dacht ik, als het niet... Stel, ik hoop zo dat het niet zo is. Ja. Dat ik wil zo graag terug. Dat is denk ik heel sterk, hè? Ja. In ons mensen. Dat je toch wil dat je hechtingsfiguren goed zijn. En om te bedenken dat zij dit met opzet gedaan hebben. Zij niet wil dat ik zou leven. Ja. Alle ongeluk van de wereld over mij heen wilde storten. En nog steeds. Het is niet te bevatten. Nee, dat is ook niet te bevatten, nee. Dat gaat tegen alles... Dat klopt zo niet. Nee, en dat niet. Past zo niet. Nee. Dus dat was een hele moeilijke stap. Ja. Maar voor mijn binnenwereld was het een hele grote stap van vertrouwen. En op een gegeven moment dacht ik, ik moet echt met mezelf verder. En ik kreeg zoveel empathie voor mijn delen. Voor wat ze allemaal voor mij hadden gedaan. Het was onvoorstelbaar wat ze voor mij gedragen hebben. En als ik ze zou vragen, wil je het nog 10 jaar dragen? Dan zouden ze dat nog willen ook. Ik denk, maar dan wordt het tijd voor mij ook om mee te gaan dragen. En om hun veilig te maken. Want dat hebben ze meer dan verdiend. Ja, dat je eigenlijk voor hun ging opkomen. Ja, want er was nog nooit iemand voor hun opgekomen. Nee, precies. En laat ik dan de eerste zijn. Wow. En dat was wel, waren hele grote stappen. Daar krijg ik wel kippenvel van, ja. Dat gaat heel diep. Ja. En dat heeft me heel veel gebracht. En dat wij ook op een gegeven moment tegen elkaar gingen zeggen van... Maar we zijn niet elkaars vijanden. Want zo werkt het systeem, dat je tegen elkaar opgezet wordt. Ja. Maar we zijn niet elkaars vijanden... Maar de daders, dat zijn onze vijanden. En onze neuzen gingen gewoon dezelfde kant op. En vanaf die tijd konden we samenwerken, konden we afspraken maken. En konden we sturen. En kon ik sturen, want ik kreeg steeds meer ruimte om te sturen. Omdat het dus vertrouwen was in mij. Emma houdt ons veilig. Ja, zij zorgt nu voor ons. Zij zorgt voor ons. Dat wij voor haar moeten zorgen. Ja. Nou, dat lijkt me wel een hele grote... verandering in je proces, hè? Als dat zo omdraait. En als jij degene wordt die ook voor je binnenwereld kunt zorgen... en voor je binnenwereld kunt opkomen. Ja, en het was ook gewoon een stuk veiligheid... ook voor delen die nog niet bekend waren. Dat de jongens wel eens naar me toe kwamen en die zeiden van... Ja, maar stel dat er nog wel programma's lopen. Stel, al zouden we naar die bijeenkomst gaan... en er draait nog een tweede agenda, wat dan? Wat moeten we dan? En hoe gaat dat dan? Kunnen we dat ondervangen of niet? En dat ik steeds vaker dacht van... Ik moet gewoon meer doorvragen. Ik moet nog gaan kijken als er dus... wat ik leerde is dat als er opeens spontane ideeën ontstaan van... ik heb opeens zin in aardbeien en die moet ik nu gaan ophalen in de winkel. Nu. Het moet ook nu gebeuren. Ja. Dat ik dan wel eens moet nadenken van... Hé, wat is er aan de hand? En niet denken, dat is eigenlijk best wel lekker uit die aardbeien. Maar dat ik denk van, daar zit programmering. Jongens, we gaan even vertragen. We gaan even rustig zitten. We gaan even een kopje thee drinken of een kopje koffie. En dan gaan we nog eens denken van... Zijn die aardbeien nu echt zo heel erg nodig? Of kan dat morgen ook? Ja. Want ik leerde dat daar dus... op die momenten... dat daar een trainingsprogramma draait voor ontmoetingen,
Of boodschappen doorgeven aan leden van de groep. Ja, Het lijkt heel onschuldig, aardbeien halen in de winkel. precies. Maar er kan een rapportage plaatsvinden op dat moment. Ja, dus dat is eigenlijk een soort cue om dan ergens naartoe te gaan om daar een dader of iemand van de groep te ontmoeten. Of, Ja, precies. dat je zelf uitgevraagd wordt of dat je aan hun iets moest doorgeven of dat soort dingen. Ja. Even ook voor de luisteraars ter uitleg. De trainingsprogramma's, daar gaan we het later echt nog uitgebreider over hebben. En de tweede agenda's die Emma noemt. Daar zullen we later nog dieper op ingaan om dat verder uit te leggen. Maar je ging dus eigenlijk herkennen bij jezelf. Als er ineens een soort urgent moeten kwam van wat dan ook, dan werd je alert van... Ja. Er speelt dus iets anders. Het is niet zomaar de aardbeien, maar er is iets anders aan de hand. Er is iets anders aan de hand. En toen ik dat ging ondervangen, krijg je ook weer vertrouwen in het systeem. Van de jongens in het systeem. Ja, ze gingen jou meer vertrouwen dat jij dat door had. Als er zoiets aan de hand was. Dat zijn de dingen die niet zo heel zichtbaar zijn. Kijk, als jij iemand voor je hebt staan die slecht is, die je kent van vroeger bijvoorbeeld, ja, dan weet je gewoon dat is foute boel. Maar aardbeien halen in de winkel. Ja, dat klinkt heel onschuldig. Ja, dat klinkt heel onschuldig. Precies. Ja. Alleen de urgentie die erbij zit is dus niet onschuldig. Hè? Juist. Het moet nu. Ja, want als daar gerapporteerd wordt, dan wordt er verteld waar je bent in het proces, met wie je omgaat, met wie je praat. Ja. En dat is natuurlijk heel beangstigend voor al die jongens die dus wel al praten, die dus wel bij de hulpverlening lopen, die dus mij in vertrouwen nemen, is dat natuurlijk een heel beangstigend ding. Ja, omdat ze eigenlijk dan vanuit de groep gezien allemaal dingen doen die niet mogen. Juist. Ja, precies. Ja. Zijn er ook dingen in je gewone dagelijkse leven, je bent aan het koken of je bent iets met de kinderen aan het doen, waar je dan tegenaan loopt, wat dan ineens kan triggeren? Of... Ja, wat ik al vertelde is dat zeker in het begin dat het zo begon te stromen aan verhalen. Dat ik dat niet kon combineren met het gezin. Dat ik daar afspraken over gemaakt heb. Ik maak tijd vrij om te laten schrijven, om te vertellen. Afspraak met je eigen binnenwereld bedoel je dan? Ja, met mijn binnenwereld. Ja. Omdat het niet te doen was. Ik kon mijn tijd niet verdelen tussen mijn binnenwereld en mijn gezin. Ik kwam overal tijd tekort. Ja, en ik wilde aan beide kanten tekort schieten eigenlijk. Werd er enorm aan mij getrokken. Met de dingen die ik niet kon combineren. Die twee levens waren zo verschrikkelijk verschillend. Het was niet te combineren met elkaar. Dus het moest ook nog gescheiden blijven van elkaar. Maar ik moest keuzes maken in waar ga ik mijn tijd en energie in steken. En dan worden je prioriteiten wel... die worden op scherp gezet. Die worden heel erg. Ja, behoorlijk, ja. En daar leidt natuurlijk je sociale leven en alles leidt daaronder. En zeker in mijn proces is het... het was met donder en geweld in het begin. Dat is ook heel ingewikkeld voor de mensen om je heen. Van wat gebeurt daar nou opeens? En als het een poos langer duurt of jaren langer duurt, dan vallen de mensen af. Of er is geen draagkracht bij mensen. En mensen trekken het niet, zulke verhalen. Al is het maar heel weinig. En dat is wel pittig. Je voelt ook je sociale leven uit elkaar spatten eigenlijk door dit. Ben je veel mensen tegengekomen die jou niet geloofden of niet serieus namen? Of niet wilden weten misschien wel? Vooral niet wilden weten. Ja. Die net deden of er niks aan de hand was. Dat vond ik in het begin heel erg moeilijk. Omdat ik het zelf ook nog maar amper kon geloven. Ja. Wat er gebeurde. Maar ook, nu weet ik, ze doen dat omdat ze het zelf daar helemaal niet mee om kunnen gaan. Mm-hmm. Maar er zit altijd een rand aan. Maar dan laten ze mij dus wel mooi in de steek. En die vind ik altijd wel heel moeilijk. Ja. Zo bewust zal dat misschien van die mensen niet zijn. Maar zo voelt het misschien aan jouw kant natuurlijk wel. Want bij wie wil er weten van jouw geschiedenis? Wat natuurlijk zo'n groot deel van je leven uitmaakt. Hè? Ja. En als mensen daar niet van willen weten, dan kunnen zij daar hun eigen redenen voor hebben. En hun eigen issues mee hebben. Maar
betekent uiteindelijk wel dat je dan alleen staat natuurlijk. Ja. Hè, dat die mensen er dus niet voor je kunnen zijn. Ja, klopt. En ook dat ze met 3 zinnen eigenlijk al helemaal omvallen. En dan denk ik, ik heb eigenlijk nog niks verteld. Precies. En dan denk je, hier zit totaal geen draagkracht achter. Nee. En die mensen zijn ook heel gauw weg uit je leven dan. Dat is echt, daar hoef je niet zoveel voor te doen. Nee. Die zetten het op een rennen. Te zwaar. Ja, precies. Ja, en het is ook best lastig, want de mensen die wel blijven, die worden ook soms overvraagd. Want het is gewoon ook heel veel. Maar als ik over de kop ga, over dingen die boven komen, dan heb je de mensen waar je terecht kunt. Maar voor hun is het soms ook gewoon heel erg veel. Zij moeten daar ook mee dealen. Ja, dus dan wordt het dragenlast eigenlijk maar over een paar mensen verdeeld. Ja. En daardoor is het een grote last ook. Ja, wat voor mij al heel normaal is, dat dingen gebeuren bijvoorbeeld. Er zijn represailles die komen als je uit de groepen stapt. Als je zulke dingen helemaal niet weet, maar alleen maar dat is vroeger gebeurd. Nou, dat het dus nu nog steeds gebeurt, is natuurlijk heel heftig te horen. Dat is zeker zo, ja. En als mensen ook mensen om je geven en ze moeten ook verdragen dat er dus nog iets met jou gebeurt of kan gebeuren in het heden. Ja, dat is toch een hele andere lading weer dan als het vroeger is geweest. Klopt. Dat is heftig ook voor de mensen om je heen. Omdat, ik denk ook wel om dat te verdragen soms. Ja, en daarom denk ik ook dat gewoon een heel stuk kennis gewoon heel erg belangrijk is. Dat je weet dat dit gebeurt. Dat je niet alleen van een heel emotioneel verhaal hoort wat gebeurd is. Maar dat je weet, maar dit kan gebeuren. Gewoon Ik vind kennis heel erg belangrijk. Ik vind het belangrijk om te weten hoe training werkt. Ik heb daar heel erg veel van geleerd. Omdat ik daardoor dingen veel meer beter snapte. Van jezelf. Van mezelf, maar ook van wat er dus nog kan komen eventueel. Waar reageert een groep op? Waar reageert een trainer op? Hoe werkt het als je eruit gaat? Hoe hou je jezelf veilig? Ja. Ik vind dat belangrijk. Omdat je dan weet waar je op kan sturen en waar je rekening mee moet houden. En dat je dus niet helemaal over de kop gaat als het dus ook nog werkelijk gebeurt. Ja, dat het je dan eigenlijk niet helemaal overvalt. Ja, dan weet je, dat dit gebeurt omdat... Ik heb ook bedreigingen gehad. En dan weet je dat dat gebeurt omdat... En dat maakt het dan niet leuker, maar wel... het heeft een... Ja, het is beter te plaatsen. Ja. En dan ergens dus toch ook beter te handelen misschien. Omdat je toch ergens een soort voorbereid misschien ook bent. Ja. Het is een logisch gevolg van. Precies. En dat is logischer om het een plek te geven in mezelf, in mijn eigen leven. Denk ik, oké, maar ik heb gekozen om de weg te gaan. Dan is het logisch dat daar gevolgen op komen. Precies, ja. En ik vind dat niet leuk. En ik wil ook niet dat dat gebeurt. Nee, tuurlijk niet. Maar het zou gek zijn als het er niet zo is. En die houding, die zou ook beter zijn als mensen dat om je heen hebben. Dat ze weten wat er gebeurt. Dat ze weten van, zo werkt dat dus. Dat ze niet constant achterover slaan door alles wat je weer vertelt. Ja, nou dat is echt wel een goed punt. Ja. Want eigenlijk is het voor jezelf dus al zo dat het je minder overvalt. Maar als mensen om je heen ook kennis hebben, dan ligt er al een bedje waar het op landt, zullen we dan maar zeggen. Zo zie ik het dan voor me. Hè? Van dan is het niet iets van, wat gebeurt er nou weer? Ja. En iets wat je helemaal overvalt en overrompelt. Maar iets wat je dus dan ook als omgeving kunt plaatsen. Ja. Nou, er is zoveel over te zeggen dat we soms ook helemaal een andere kant op dwalen dan wat we in de planning hadden. Maar dat geeft helemaal niks. Het zijn ook allemaal belangrijke dingen om te noemen. Emma, kun jij eens wat triggers noemen waar je in het dagelijks leven tegenaan loopt? Wat ik een hele ingewikkelde vind is naar de dokter gaan. En dat heeft niet alleen maar mee te maken dat ik vaak bij een dokter ben geweest wat heel naar was. Van de herinneringen. Maar ook omdat we dus met heel veel zijn. Maar 1 lijf hebben. En is daar wat met het lijf. Dan is het altijd maar de vraag. Wie voelt wat? En wie heeft er pijn? Wie is er verkouden? Is dat werkelijk het buitenlijf wat verkouden is of ziek is of pijn heeft? Of is het een mengeling van de delen die dus pijn hebben?
Dus dat kan eigenlijk ook nog. Dat delen dingen kunnen voelen die eigenlijk niet echt op dat moment in het buitenlijf aan de hand zijn. Ja. Maar die je dan wel voelt. Ja, het kan zo vermengd zijn dat het heel erg voelt alsof het buitenlijf echt heel veel pijn heeft. Maar dat het dan toch uiteindelijk bij een deel zit. Dat het eigenlijk een lichaamsherinnering is, om het zo te noemen. Ja, klopt. Ja. En dan is heel erg de vraag van, ga ik bellen voor een doktersafspraak of ga ik het niet doen? Dus je hebt heel veel voorwerk voordat je uiteindelijk toch eens een keer een dokter belt. Kijk, een gebroken been, dat is niet zo moeilijk. Dat is allemaal te zien. Maar buikpijnklachten, ongesteldheidsklachten, bloedingen die zomaar komen of hoofdpijnklachten, zere schouders, zere knopen in je lijf. Ja, dat is allemaal natuurlijk heel veel stress gerelateerd. Maar soms is er ook echt wat aan de hand in je maag of in heel je buik. Dat er echt naar gekeken moet worden. Ik kan me voorstellen dat dat heel moeilijk te onderscheiden is. En zelfs als het dus zover gaat, wat je bijvoorbeeld zegt, dat je zelfs een bloeding kunt krijgen. Dus je lijf kan ook nog dingen laten zien als het ware. Ja. Die misschien niet nu met een klacht te maken hebben, maar met het verleden. Ja, klopt. Ja. Ik heb verscheidene sessies gehad wat ging over verkrachting. Dat ik gewoon echt, het bloed zat in mijn onderbroek als ik thuis kwam. En dat het lichaam is gewoon weer gaan bloeden door de herinnering. Zo, dat is ook best heftig. Ja. Dat je lijf het dus eigenlijk nog zo kan vertellen. Gewoon letterlijk. Hè? Letterlijk heeft hij alles vastgehouden. Ja. Dus niet alleen door het te laten voelen, maar ook nog letterlijk door het te uiten. Ja. Vertelt je lijf eigenlijk ook wat er gebeurd is. Klopt. Of ontzettende spierpijn, terwijl ik echt niks gedaan had, maar dus alleen maar een sessie had gehad. Ja. Ja, dat is heel ingewikkeld. En hoe lang blijft zo'n spierpijn? En als dat blijft en als er echt knopen in je spieren, is dat gewoon heel ingewikkeld. Van wanneer vraag je hulp als het ware? Ja. En aan wie? En aan wie? Ja. En hoe doe je dat dan? Ik heb een fijne huisarts. Zij weet een beetje van mijn verhaal. En als ik echt iets heb, dan vraag ik ook, ik moest een keer een buikonderzoek doen. Wil je steeds mijn naam zeggen? Wil je steeds zeggen Emma? Emma? Ik zeg, want dan weet ik dat ik boven moet blijven. Stel dat ik aan het schuiven ben. En een van mijn jongens komt boven en die denkt, ja, ik heb helemaal niks in mijn buik. Of juist heel erg iets aan mijn buik. En dat is nog maar even de vraag. Maar je kunt niet meer duidelijk vertellen wat je voelt en wat je niet voelt. Dus ik heb haar gevraagd steeds mij boven te houden, zodat ik er goed bij kon blijven. Ja, zodat jij het kon blijven aangeven wat je voelde in je lijf. Ja, omdat het ook wel heel triggerend is om daar te zijn. En dan het heel makkelijk is om te switchen en om ook een weg gedaan te worden. Omdat misschien iemand anders denkt, we zijn bij een dokter, dit regel ik wel eventjes. Het is onveilig, dus ik moet nu even inspringen. Ja, precies. Ja, heel logisch ook natuurlijk. Ja, en zeker bij dat soort onderzoeken, de buik is een gevoelige plek natuurlijk. Ja. Ja, maar je lijf kan dus eigenlijk letterlijk ziek worden, nog in het heden, van dingen die je in het verleden natuurlijk meegemaakt hebt. Ja. Ik heb dat ook regelmatig teruggezien bij mijn cliënten. Hè, dat ze zich dan bijvoorbeeld na een sessie helemaal doodziek voelen. Maar eigenlijk is dat dus wel te plaatsen. Hè. Ik denk altijd van in de periode dat het gebeurde, dat het je overkwam, mocht je natuurlijk er geen last van hebben. En je mocht er niet ziek zijn, je mocht er niet, er was geen ruimte voor. Er was helemaal geen ruimte voor. Het sloeg allemaal naar binnen. Precies, dus dat komt er dan later nog weer een keer uit. Ja, klopt. Ja. En dat is heel, heel naar. En ik vond het ook heel eng om te zien in het begin toen ik dat zag gebeuren. Ik denk, oh. Ja, je denkt toch, wat is er nu aan de hand? Maar ik kon al na een kappersbezoek, kreeg ik gewoon griepverschijnselen. Dat ik koortsig was. Iemand had aan me gezeten, aan mijn hoofd. Ja, dus zoveel riep dat dus al op in je Dus dat lijf. is een kappersbezoek. Ja. Een doktersbezoek. Naar de winkel gaan dat was gewoon een drama. Ik had altijd 1 jongen die deed de boodschappen. Maar ja, toen die jongen steeds meer met mij in contact kwam en op een gegeven moment steeds meer vermengd met mij, kwamen er ook andere delen mee. Nou, die hadden natuurlijk, eten is natuurlijk een goed ding en een verschrikkelijk kwaad ding. Er zit zoveel stress en trauma op alle kanten op. Ja. Naar niet eten, naar heel veel moeten eten, naar hele gore dingen moeten eten, naar overgeven. Naar alles hangt rond dat etensgebied. Ja, of niet te eten krijgen. Ja, dat is natuurlijk een heel
traumagebied ook. Ja, Ja. en dan ligt heel zo'n winkel vol met etensproducten. Er lopen mensen, die praten tegen elkaar. Ouders met kinderen, kinderen die gillen. Schreeuwende ouders tegen kinderen, baby's die huilen. Nou, en dan moet je ook nog iets gaan kopen. Heel veel succes daarmee. Ja. En ik en vond ook nog het juiste kopen dan ook nog. ook nog wat op het lijstje Ja, staat. precies. En het liefst niks vergeten. Nou, de stress van tevoren is zo groot. En nou, ik vond het flessen inleveren vond ik verschrikkelijk. Want het automaat, dat ging heel vaak op storing. Nou, ik ben heel gevoelig voor alarmen. Voor pieptonen. Oké, ja. Ja, ik vond, als dat ding afging, dan maakte ik dat ik wegkwam. Nou, dat was dus heel stressvol om die fles in te leveren. Precies. En ging die ook bij jou nou ook extra vaak op storing, denk je? Altijd. Of, Kan niet anders. Maar ik voel het ook al gaat er ergens bij de bakkerijen bijvoorbeeld de oven gaat af. Ja, als je zo'n piep hoort, dan gaat het eigenlijk door al merg en been. En dat Ja. is nog steeds. Ja. Maar ik kan het wel meer reguleren. Er is niks aan de hand. Dit is gewoon het alarm van de bakker. En als het heel nodig is, loop ik er bij wijze even heen om te kijken of dat echt werkelijk zo is. Weet je wel? En zo ga ik daar nu mee om. Oh, wat mooi. Je loopt er eigenlijk naartoe. Om er juist even te kijken. Te kijken of dat ook echt zo is. Ja. Nou ja, hier komt het alarm van. Nee, er is verder niet zoveel aan de hand. Nee. Ja. En er staat ook niemand die ons op wil wachten of mee wil nemen. Nee, dit is gewoon een alarm van de bakkerij. Nou, adem in, adem uit. We gaan verder boodschappen doen. Ja, dus dat is. Dat wordt dan een hele klus, hè? Dat is een hele klus. Ja. En dat voor sommige mensen heel makkelijk is het gewoon echt echt een grote klus. Ja. Nou ja, en hoe vaak gaat er niet ergens een piepje of een dingetje? Dat gebeurt natuurlijk eigenlijk heel vaak als je daarop zou letten. Ja. Maar voor jou en voor jouw binnenwereld betekent het dus gelijk alert zijn. En dan, wat is er aan de hand? valt alles weg, de rest. En dat is... alles komt dan extra binnen. Ja. Als zou er een babytje huilen, ik hoor hem de hele winkel door huilen. Ja. En we hebben ook wel eens gehad dat ik zei van, maar dit babytje, die moet gewoon zo meteen weer eten. En dat we echt door die rij waar die moeder met die kinderwagen stond, gelopen hebben, dat het kind niet ergens in een bos lag met allerlei verschrikkelijke dingen, maar dat het gewoon in een winkelwagentje lag en het had waarschijnlijk gewoon honger of de luier vol gepoept. We gaan even checken. Dat vind ik wel heel mooi dat je juist er naartoe gaat. Hè? Want je neiging zou misschien juist zijn wegwezen natuurlijk. Nou, dat heb ik dus wegwezen. ook heel vaak gedaan. Ja. Dat de herinneringen van vroeger zo naar boven kwamen dat ik gewoon echt compleet over de kop ging. Ja. Maar omdat ik zo vanuit mijn kern ben gaan groeien en dan volwassen ben geworden, kan je ook de andere kant van het leven laten zien. Maar dit is mijn buitenwereld. Dat ik zei van binnen, jullie hebben deze herinneringen aan het huilen van een baby. Maar kijk, dit is de andere wereld. Daar leven we nu in. De andere wereld is voorbij, is klaar. En zo probeer ik ze met alles. Nou, dit is boodschappen, dit is naar de kapper, naar de dokter. Ga maar naar school, ga maar op het schoolplein staan. Ga maar naar een consultatiebureau. Je werk, gewoon thuis, de postbode komt langs. Alles triggert. Ja. Alles triggert. En zo is het ook gemaakt. Zodat je ook niet kunt leven in deze wereld. Ja, precies. En dat elk klein dingetje dus alweer een trigger kan zijn. Het is de bedoeling dat je gevangen blijft in die wereld. En toen ik daarachter kwam, dacht ik, ja, maar dat wil ik niet. Nee. Dus de gewone dingen van het gewone dagelijkse leven worden juist ingezet als trigger eigenlijk. Ja, klopt. Om je gevangen te houden en dat je ook zo in je trauma's blijft hangen, zodat je dus ook niet kan kijken naar de wereld buiten. En toen ik dat ben gaan doen, is het leefbaarder geworden. Kan ik wel naar de winkel? Het is nog steeds mijn hobby niet. Maar dat was ook wel heel erg leuk van mijn begeleider. Die zei, nou kijk maar eens rond in de winkel. Wie zie je nu eigenlijk lachen in de winkel? Nou, eigenlijk niemand. Niemand vindt winkelen leuk. Nou, dat gaf zo rust. Want ik van mezelf moest je dat allemaal maar kunnen. En ook, allemaal maar kunnen. En zonder moeite en zo. Ja. Maar dat lukte niet. Dus ik vond het ook nog falen van mezelf. Je schoot ook nog tekort eigenlijk weer. Ook nog, ja. En dan zijn zulke opmerkingen wel heel welkom. Dat haalt de druk er ook af. En dan denk ik, ja, maar het is ook zo. Er zijn heel veel mensen,
als Er zijn veel mensen van wie het de hobby niet is. Nee, ik ken ook wel mensen die er juist heel rustig van worden. Dus dat kan blijkbaar ook. Ja. Maar maar als je mensen in stress komen, dan is het eerste wat afvalt, is toch wel boodschappen doen. Ja. En dan denk ik, oké, dus ik leg de lat voor mezelf veel te hoog. Ja. Nou, het is sowieso ook heel veel prikkels. Ja. Hè, in zo'n winkel. Dus dat is natuurlijk al, lijkt mij tenminste, al best wel heel moeilijk als je al met zoveel bent van binnen. Ja. En je hebt ook nog heel veel prikkels van buiten. Dan is dat al heel moeilijk te hanteren, nog zonder per se allerlei triggers. Hè? Dus als je die er nog eens bij doet. Klopt. Ja. Dat is eigenlijk dan best wel heel veel gevraagd. Het is zo moet het ook even zeggen, denk ik. Ja. En dat is dan eigenlijk iets relatief simpels wat we allemaal moeten doen, boodschappen doen. Hè? Maar voor jou is het dus een hele klus. Is het helemaal niet simpel, hè? En is het heel veel gevraagd. Ja, klopt. En zo zal het met veel meer, waarschijnlijk hele normale dingen, zo zijn natuurlijk. Nou, het lijkt me dan eigenlijk ook een hele klus voor jou, Emma, om het reilen en zeilen in een gezin te combineren met dit proces. Hoe doe je dat? Of hoe heb je dat gedaan? Nou ja, de eerste jaren waren gewoon puur overleven. Daar zat weinig structuur in. De enige structuur was dat er 's morgens om 7 uur wekker ging. En de kinderen om 8:30 op school moesten zitten. Ja. Aangekleed en wel. Met eten achter de kiezen en gepoetste tandjes. En dat kon je doen? Of waren er ook delen die daar al bij hielpen, zonder dat jij het wist? Ja, ik heb een aantal buitendelen. Die mij altijd hebben geholpen met het gezin. En ook met de kinderen. Ja. En die heb ik toen ook echt goed leren kennen. Ja. En dat we ook echt met elkaar gingen overleggen van wie doet wat. Wie kan nog. En wie is moe. Weet je wel? Dat we ook wel eens elkaar een dagje vrij gaven. Ja, dat je even wat af kon wisselen. Een beetje afwisselen van binnen. Ja. En hun hebben ontzettend geholpen om de kinderen goed te blijven verzorgen gewoon. En dat was natuurlijk een opdracht. Niemand mocht weten wat er aan de hand was. Mm-hmm, dat is natuurlijk het dubbele van alles. Hè? Ja, het moet niet merkbaar zijn. Het mag niet merkbaar zijn. De kinderen mogen niet verwaarloosd naar school. En jij mag er niet verwaarloosd bij lopen. Want dan krijg je vragen. Ja. En dat moeten we voorkomen. Zij hadden ook wel ontzettende liefde voor de kinderen. En ze wilden ook gewoon dat ze er goed bij liepen. En dat ze gezond bleven. En dat heeft mij ontzettend geholpen om het te blijven dragen. Ja. Als ik sessies had, hadden ze het eten al klaargemaakt. En hoefde de oppas alleen maar in de oven te duwen. Ja. Bewijzen van dat. Hè? Ja, nou, dat is toch super mooi. Maar als ik terugkijk, dan denk ik, het was haast niet te doen. Nee. Maar het was een stuk overleven. En met elkaar dus dragen. Toen ook nog een heel stuk onbewust van mij dat ze dat deden. Ja. Maar dat ritme van het gezin, dat heeft mijn leven daar wel echt de structuur laten houden. En daar heb ik heel goed op gedaan. Dus het was eigenlijk ook een soort houvast tegelijk. Ja, dat je het dat was eigenlijk een redding. Want ik kon in die tijd niet zo goed voor mezelf zorgen. Nee. Maar ik moest wel. Er moest blijven boodschappen doen. Ik kon er niet uitstappen. En ik denk, als ik daar de kans voor had gehad, had ik het gedaan. En had ik mezelf echt verwaarloosd. Omdat ik moest blijven boodschappen doen, heb ik manieren moeten ontwikkelen om het leefbaar te maken. Om dat te kunnen. En heb ik het niet uit handen kunnen geven. En zo is het door blijven bestaan. Als ik het had laten gaan, denk ik, had ik het daarna misschien wel helemaal niet meer durven oppakken. Dan was die drempel veel hoger geworden. Ja. Want nu kon ik ook, als de kinderen naar de dokter moesten bijvoorbeeld, dat ik daar zelf rustig onder was. Want ik hoefde niet zelf. En dat ik dan in die tijd mijn delen af en toe even mee kon laten kijken van, hey, kijk, dit is de doktersruimte. Kijk, dit is de dokter. Die ziet er echt heel anders uit dan wat we gewend zijn. Ja. Kijk, ze zorgen goed voor ons en voor het kind. Ja. Dit zijn we niet gewend, maar dit is nu dit is ons nieuwe leven. Ja, dit is de nieuwe realiteit. Ja, en dat gaf heel veel voor mij rust en ruimte om ook hun te laten wennen in het nieuwe leven. Dus eigenlijk ook aan de hand van het leven van de kinderen en hoe dat ging. Ja. Konden zij ook zien van, het gaat nu anders. Ja, en het gezin heeft ervoor gezorgd dat ik niet mij terugtrok in een isolement. Ja, want die neiging was er dus wel. Ja. Ik heb vaak gezegd, ik word wel kluizenaar. Ja. Ja, en juist dat isolement is natuurlijk net funest, hè? Ja. Want dat is natuurlijk precies wat de groep wel prima vindt als jij je gaat terugtrekken in een isolement. Want dan ben je veel kwetsbaar. Dan ben je heel kwetsbaar. Precies, ja.
Maar die neiging zal herkenbaar zijn, ook voor de mensen met DIS die luisteren, hè, om je te isoleren. Absoluut. Ja. En dus ik had de kans niet om het te doen. Tuurlijk heb ik dingen verstek laten gaan en zijn er dingen niet gelukt. Maar door de kinderen bleef ik in het sociale leven, bleef ik in kringen waar ik gezien werd. Als ik vermist zou raken, werd het heel snel opgemerkt. Dan zou het echt opvallen. Ja, als ik kwijt zou raken, dat was binnen een no time. En die sociale, dat vangnet daaromheen was heel belangrijk toen ik dus uit de groep ging stappen. Ja, het was ook een bescherming natuurlijk. Ja. Want je werd gezien. Ja, precies. Ja, dus dat je gezien wordt is letterlijk en figuurlijk. Hè? Dus ik denk gezien worden gewoon letterlijk. Ja. Maar ook figuurlijk, hè, van binnen wat er speelt. Dat is natuurlijk super belangrijk. Hè? Dus van de hulpverleners, maar ook van de mensen om je heen. Hè, dat er mensen zijn die jou zien. Ja, nou, tot zover voor deze aflevering. Lijkt mij een goed moment om daar mee af te sluiten. Nou, de volgende aflevering zullen Emma en ik het gaan hebben over training vanuit de cult, vanuit de groep, vanuit het netwerk. Hoe zetten ze zo'n innerlijk systeem op, zo'n binnenwereld? Hè? Ja. Hoe zetten ze je DIS eigenlijk op? Ja. Je geprogrammeerde DIS en hoe werkt dat met programmering en met training? Daar zullen we de volgende keer een begin mee maken, want daar is heel veel over te zeggen. Dus gaan we de volgende keer mee starten. Ja. Bedankt voor het luisteren weer allemaal en tot de volgende keer.